En voor de sport zit hier de sportverslagjouwer Roelof de Vries. Ja. Roelof, welkom. Heerenveen verleert juster van de Hekkersluiter, Rode JC in Kerkrade. Alweer de 6e keer in de laatste 8 wedstrijden dat Heerenveen verliest. Ja. Krutte vraag is, krijgt trainer Jurgen Streppel het nog op een rails? Ja, dat vind ik altijd een beetje een glazen bol vraag. Maar dat vind ik als journalist moeilijk om te oordelen of een trainer zitten blijft, maar ja of nee. Je kunt wel gewoon beoordelen over hoe dat gaat. En Nou, hoe gaat het? Ja, het gaat net goed. Nou ja, de laatste 8 wedstrijden, 6 keer verlend, dan gaat het absoluut net goed. En ik naar verlend van de Hekkersluiter zie je hem wel winnen matten, zie je ik beter. Maar ja, is hij wel de goede man om deze ploeg nou uit de dal te lopen? Je moet of hij de spelers beter maakt. En als je alle spelers individueel bij Delgen, ja, ik denk dat je misschien op 1 of 2 uitkomen die echt oude oorlog hier beter willen binnen. Dus bij Jurgen Streppel, hij maakt de spelers net beter. Nou, op dit moment show je dat nog net. Dus dan zou het logisch wezen, als je daarna show, dan zou het logisch wezen om te zeggen, we nemen afscheid van elkaar. Dat mag je wel zeggen, maar ik vind wel dat je maakt de trainer de kans voor jou. En als je beginnen ons seizoen had het net als mij, dat wie ze de statistieken niet altijd meer uit. Net zo volle zin om een trainer eruit te komen. Ja, je maakt hem een kans, ja, maar hij natuurlijk vorig jaar is hij uit Ja. De tweede seizoenshelft wie zeer mager, eigenlijk heel slecht. Ja. En nou ook weer de eerste 6 wedstrijden niet uitstekend, maar daarna zit hij de nederklitsen er behoorlijk in. Ik vind dat je sowieso na dit seizoen echt heel goed evalueren maar of hij trok in maat, ja of Nou, nee. ik denk net dat die contractverbetering, dat hij daarvoor in aanmerking komt. Het is nog net? Nee, dat denk ik net, nee. Dat hing het van dit seizoen nog aan. Maar Nevens Dijk bloot hij gewoon zitten. Ja, bloot zitten. Ja. Oké. Een van de problemen van Heerenveen is in elk geval het scorend vermogen. De ploeg komt heel dreig te scoren. En het Roda kreeg Henk Veerman voor de eerste keer dit seizoen de vakker Boppe Reza Goganiat. Eindelijk was het zover. Een basisplaats, daar ging het allemaal om. Ja, daar ging het eigenlijk wel een beetje om, ja. Omdat Reza de afgelopen weken wel aardig heeft gespeeld bij Vlagen, maar heel veel kansen heeft gemist. Wat heeft de trainer gezegd over volgende week of over de komende tijd? Niets. De trainer heeft gezegd dat ik deze kans verdiende en meer nog niet. En heb je hem gepakt, denk je? Dat gaan we zien. Doelpunten maken is het allerbelangrijkste in het voetbal. Dus dat is niet onbelangrijk. En wat dat betreft heeft hij het goed gedaan. Ja, vind je het een logische keus dat Veerman nou eindelijk Ja. de vakker krijgt Boppe Reza Goganiat? Ja, want Reza had te viste misscoord. En wie Bob had ik echt uitvarm, dat zegt het hele stadion. Dus die kaart is hartstikke logisch. Maar ik vind wel, dan maakt hij hem nou ik echt, dat is kijk als maar een doelman, dus je hebt bij een spits hij maakt hem nou wel 4 wedstrijden minimaal de kans krijgen. Denij we beoordelen, maar die kans moet Veerman nou wel krijgen. En die pak ik. Ja, het VVV zit dus sowieso aan het ondijleidt in elk Dat is geval. voor mij wel, ja. Henk Veerman Ja. in de punt van de onval. Ja. Er zit behoorlijk wat drugs in op die wedstrijd. Hoeveel het die tinkst toe? Want als het ondijleidt, blootstreppel dus nog even. Ja. Maar als het onder directie leidt, want die ging er uiteindelijk om. Gelukkig hoor. Ja, hoeveel het die krijgt Streppel nog? Ja, kijk, sowieso onder maar de kriest. Denij, hij bloot sowieso onder maar na de winterstop. Denij had het natuurlijk wel, het zou ook het nou iemand in de voetballerij, altijd een wel maar resultaten krijgen. Dus mocht hij de komende 2-3 wedstrijden onder bij de kriest nog altijd min presteren en maar in je puntje pakken of alles verliezen. En Denij verder riegen, ja goed, dat kinderen natuurlijk wel een tijd komen. Dat Maar mocht Heerenveen nou misschien verliezen? Dat zou wel kinderen natuurlijk. Maar mocht Heerenveen misschien onverlet verliezen de tussenwedstrijdje in VVV, want zoveel punten pakt Heerenveen eigenlijk net in het eigen stadion, Nee. dan nog Dan bloot Streppel zitten. blootstreppel zitten. Ja. Oké.